Hallo, leuk dat je weer kijkt naar wat inmiddels onze 7e wandeling is. En we zijn onderweg naar een plaatsje niet zo gek ver bij ons vandaan. Póvoa de Rio de Moinhos. En dat staat voor het dorp van de watermolens, van de molens aan de rivier. Die rivier is de Ocreza. Oké, let's go. Over Póvoa de Rio de Moinhos is niet zo heel veel te vertellen. Opnieuw centreren. Ja, bijna 700 inwoners. Maar niet echt heel veel geschiedenis. Het is een dorp. Samen met het andere dorpje Cafede vormt het één gemeente. Niet heel oud, weinig geschiedenis. Moet iemand geradeaus. Nee. Mooie boom daar. In het dorp natuurlijk altijd even de hondjes vast. Meter door het dorp en dan begint hier weer het grote buitengebied. Moet je nog heel even vast. Maar daar mogen we lekker loslopen. Vele muren van graniet die je hier zoveel ziet. Flinke hoge hier. Heel hoog. En hier alweer wat lager. En de yucca's doen het ook goed. Deze vreselijk prikkende plant. Ik heb geen idee wat het is, maar die staat er ook mooi bij. En onze oude dame shokt nog altijd vrolijk mee. Januari, echt mooi weer. Niet heel warm, maar wel een beetje een lentegevoel. Weg oversteken. Dan zijn die wegen niet zo heel erg druk, dus dat gaat makkelijk. En verder aan de overkant. Even een das om. Niet heel erg nodig. Weer zo'n hoge muur. We hoorden wat, dus even voor de zekerheid maar goed vast. En Brusja die doet het op de
dode gemakje. Een hommel. Dat in januari. Weer in die prikplant. En even een rustige pauze onderweg. Broesje even uitrusten. We zijn weer onderweg. Een Hier rechts. vlakke wandeling. Geen klimmetjes. En hier wat vrij recent gepelde hele grote kurkeiken. Echt hele grote. Heel mooi gezicht. Deze eucalyptusbos. Niet echt de mooiste vegetatie, maar het ruikt wel lekker. Jammer dat het ook zo vreselijk brandbaar is. Er is heel weinig grond in Portugal van de staat, hooguit 10%. Dus dit zijn allemaal privé-eigendommen hier. Vandaar al die muurtjes eromheen. Vaak al generaties lang in de familie natuurlijk. Dit is waarschijnlijk een van die watermolens die er staat, of een van die molens. Want hier beneden vinden we plotseling een verlaten dorpje. Ook al heel lang verlaten, want van het huis is niet veel over. Behalve de muren staat er niks meer. Niet hier de eerste muren opdoemen. Het is volgens mij een dorpje geweest. Allemaal gebouwd van dat graniet wat je hier zoveel ziet. Schist. Er zijn niet heel veel mensen meer die het kunnen, maar je hebt hier wel specialisten die het nog steeds kunnen restaureren. Maar ja, of er hier nog wat te restaureren valt is een andere vraag. En daar is de Kom maar, broers. Ocreza. Lukt dat? Ocreza is een van de vele riviertjes die uitmondt uiteindelijk in de Taag. Het is geen hele lange rivier, 64 kilometer van de bron tot waar die in de Taag Ja, uitmondt. met de stenen. Helder en prima drinkbaar water. De honden vonden het heerlijk om even te spelen. Te poedelen. Paddenstoelen en dan steken we de Ocreza over naar het tweede deel van het verlaten dorpje. Het eind van de Ocreza, wel een flink stukje vandaan, zijn overigens nog allerlei overblijfselen gevonden uit de steentijd van hele vroege bewoners. Ruim. Ja. Weer even pauze. Broodje erbij. En het zonnetje erbij. Altijd lekker. Ja, en Maboe wil ook wel een hapje.
best een flink dorpje voor deze omgeving. Dit zijn de stallen onder het huis. Broesja is ook op onderzoek. Ja. De huizen moet ik eigenlijk zeggen. Molensteen. Even wat beelden van boven. Dan vervolgen we onze weg weer. Marco! Nog even boven kijken. De omgeving met de molen. Nog net in beeld. Lekker rustig lopend. Marco! Wat kort gemaaid velden. Langzamerhand weer terug in de richting van Póvoa, de Rios de Moinhos. Het had eerder wel geregend. Af en toe nog wat plassen. Marco liep wat weg, dus moest hier eventjes verplicht aan de lijn. En dit was onze route. Grote lus aan het einde. Daar is ongeveer het water. Terug. De weg weer over. En dan het laatste stuk eigenlijk dezelfde weg terug. Hier gaan we de Ocreza wat verderop over. Een stuk rustiger hier. Marco, stop! Ik was een kilometer of 6, 7 ongeveer. En prima te doen. Schapen in de verte, heel ver in de verte. Als je meer wil weten over de routes of over wat we nog te wandelen, laat het gewoon weten in de commentaren hieronder. Gaan we weer even pauze nemen, vlak bij het dorp nu. Water voor de hondjes. Ook als je andere vragen hebt, zet het gerust in de commentaren. Daar kijken we regelmatig naar. Ik weet niet elke dag, maar... Marco!
Samen begint wel een beetje moe te worden hier. Ja, dat mag ook als je 13,5 bent. Daar komen we eigenlijk weer terug op de weg die we eerder gelopen hebben. En van zand wordt het weer tarmac, asfalt. Als we boven waar de Rio de Moinhos weer binnenlopen. En de hondje is weer vast. We zijn bijna bij de auto. Het laatste stukje. We kunnen hem zien staan. Ja, we zijn er. Leuk dat je weer gekeken hebt. Vergeet niet, als je het leuk gevonden hebt, laat een dikke duim achter. En abonneer je op ons kanaal om weer de volgende aflevering te zien. Als we langs een andere rivier gaan lopen. Tot ziens weer.